Maar tijdens net toen hij ging doen, ging hij gewoon staan. Hè? En nu opeens hoort te kijken. Hé Dennis, heb je iets te verklaren? Ja Dennis, je hebt je dus te zeggen hè. Net toen hij ging doen, ging hij gewoon staan. En heel meelopen te zijn deze. Dit is een stukje van zo'n en je kan het een beetje zien. Dat was dit jaar een olie. En dit is een stukje van zijn bil. Zijn bilsmijt heet dat. Toch? Toch? Kan je een beetje van zijn onderbroek zien? Daar is het. En nu ga ik mijn familie laten zien. Dit is mijn neefje Nana. Dit is mijn neefje Nana. En dit is mijn broertje Dylan. Jullie vinden het zeker grappig en schattig. Dit is Dylan. En dit is mijn neefje. Je hebt zeker schip gehad, hè? Oh, jij bent sowieso niet. En ik ben dit. En zij laat zien dat ik hallo, ik ben het. Doei. En dit is mijn broer Jeremy. Dit is mijn broer Jeremy. Dit is mijn broer Jeremy. Die laat kijken naar. En weet je waar Jeremy gaat? Jeremy gaat naar. Nee! Vies.